Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Goejoen en welkom vanuit Snits voor alweer de laatste wedstrijd van het SKS-kampioenschap. We weten intussen dat Douwe Visser van Grauw, hij is voor de 8e keer kampioen worden. Maar ja, hoe komt de rest van het podium eruit te zien? Dat jij hier van Timo Jepkema. Een beetje om een nochtzielen op een Snitse, maar nou toch het net. De spanning zit een benam in de podiumplakken. Waar eindigt het weer? De Grutske kampioen Grauw. Zulsjen hoe het achterharen eindigt. Het Lemse scootje is een van die koershouders van het podium. Albert Visser, zijn laatste SKS-wedstrijd als skipper. De leidt hield een songles in, dat is net voor het eerst. Maar één keer had een gate zien en de eerste bopperste tonne die leidt dicht bij het starteiland. Dan zien we vanzelfs naar de start. De Lemmer leidt hier heel nog vooraan. In het midden grauw wordt zijn, liep het heel goed vod. En aan de bovenkant van het veld is het Drachten dat een prachtige start had. Snits op het eigen thuiswetter. We zorgen de wetterpotten in het zeil juist net. Drachten kiest er dan voor om een heel lijn terug te zeilen richting dat starteiland. En dan is de vraag, ja, wat voor tactiek kies je? Hier, de Gerben van Maan, het Jereveen. Ek poerbest vod. De Lemmer kiest er dan al voor om richting die tonne te gaan, die eerste tonne. Onboord bij Albert Visser, met de trui aan. Zijn tactiek liep het te werken als eerste bij die tonne. De Lemsters, de winnaar van Feline hier met het groene scootje. Draven onboord. En daar zien we de nummer 2, dat is Snits. En hier de nummer 3, Fjouwer, Jereveen. Grauw liep het dan achter de Zuidwesthoek aansluiten te matten. En daar komt de rest van het veld aan. Vader Wien giet het dan hut op naar de 2e tonne. Zien we het hele veld bij en waar. En is het vanzelfs de vraag wat er voor het podium gebeurt. Daar hebben we Sajek invloed op. Het Ljoute scootje. Maar Willem Zwaga, wat kan hij betinken? Dat batalje achter de koprenner, de Lemmer en Snits. Die vjocht je daar in de voorheen om de koppositie. De trui is uit bij Albert Visser. Een heel lang vaderwiensrek en het sjen is begoen. Naar de loft, naar elkaar. En hier neemt die top 2 toch wel afstand, hier. Ljouwert en Jereveen, boord om boord. Waar had meer snelheid? Dat liep het Ljouwert te wezen, voorbij het Jereveen nou. En kan Ljouwert dan nog wat waan om die top 2 dreig te meidjen. Daar zullen ze wel alles ontwaan vallen. De onval iepenen troch Ljouwert. Hier Grauw nou 5e. 4e is Jouwre en Ljouwert kiest er nou voor om een heel lijn terug te zeilen richting het starteiland. Liet je daarmee wat meters te pakken op het Jereveen, op een ei. En de Lemmer en Snits, zij gaan voor de 4e keer om de tonne. Op een kont bij Willem Zwaga, het scootje van Ljouwert. Prachtig om te zien, die striet voorin. Hier de top van het klassement bij elkaar. De Lemmer links. En dan scoot die hele top Fjouwer weer in elkaar. Waar zucht naar waar. Het tactische spul is begonnen. Ljouwert, docht hier, krijgt als geen oer stuurboord. Nee, dan toch weer oer bakboord. Elke nie volgt. Het is sjen naar elkaar. En de snekerpan van Jappie Visser kan dat tweede plakje net vasthouden achter de Lemmer. Want Sjugrus, hier komt Ljouwert voorbij denderen. En kunnen die dan votek een onval dwaan op plak nummer 1. Waar zal het zezen? Uw bakboord de Lemmer. Uw stuurboord Ljouwert. Die zullen weer een heel eind terug. Hoe pakt dat uit? Het is heel verrassend. De snekerpan.
Zij komen als beste uit dat bakboordslagje. En Sa scoot Jappie Visser in weer naar de koppositie. En Ljouwert naar treien. Wat een spanning varien en wat een verschoningen varoon. Albert Visser, zenuwachtig. Het is volle bak op de onvalzielen en hield iets de kop erbij horen. Ljouwert kiest weer voor de onval. Wil je in één rechte linie op de tonne, maar daar leidt de lemmer, die leest dwes. Ljouwert maar rond de meidje, werd toch ek het achterste skip en dat is Snits rond de meidje mat, in de hand de lucht in. Ja, wat is er dan gebeurd? Nou, de snekerpan nog hield dit varoon en Ljouwert als twadde. Maar dit koel voor eens een protestsituatie wezen. Ja, hier, de rode vlaggen in het wand bij Willem Zwaga. En wat had de lemmer dan verkeerd in? Hadden zij genoeg om te doen? Dat is de vraag. Volle bak strijd, net alleen nog goed, maar ik om de podium plakken. Albert Visser, tink om de pet. Ljouwert hield het vol op de onval. Hield het een tactisch slagje dat oors is als de orenscootjes. En daar liep het hem dat uit te betellen. Ljouwert voorbij de snekerpan, voorbij Lemmer en ek voorbij het Jereveen. Zij passeren dan weer Snits. En zo binnen de Snitsers het grootste slachtoffer van dit cruiserak worden. De hele top Fjouwer, wat een spektakel hebben we en wat een verschoningen ek hield dit. Na meer als 2 uur zielen vindt de wedstrijdleiding het genoeg. De finishvlagen gaat erin en de vastsprong van Ljouwert is hield dit grutter worden. De tweede dijwoewinning kan Willem Zwaga maar bijschreeuwen. Maar belangrijker de protestvlagen, want dan doekelt de lemmer van het podium. Nou, ik hou er net zo van op die manier. Maar ja, wist ik ben dat ik wat meestal verplicht zou omdat het warm is. Dus, maar goed. Het jet ik met wedstrijd zien. Je moet een oren in een fout lokken en dat hebben we heel mooi gedaan. En we hebben vooruit zield en ja, dikke top. Hij kan heel bak wat ik draai en ik dacht dat wij op die beginnen, maar ja, hij vindt van het. Dus hij had dus ook nooit raak. Koe is maar vaak net rijtje, maar ja. Dat is zeker agressief ziel of zo, weet ik vol. En nou ja, hij staat te redden, we wel gefeliciteerd. De Lemsters, ze worden twadde en het Jereveen heel knap naar het redderplakje zielt. Ljouwert wint de finale dag hier op Snits. Maar Grauw is de grote winnaar. Douwe Visser voor de 8e keer kampioen van de SKS. En volgens mij is de commissaris nou op het scootje van Grauw. Goed, je bent op deze dag. Dat vind ik altijd wel hartstikke leuk. Ja, de mooiste dag in mijn te moertje zeker. Absoluut. Nou, van de Hettelok weer. En het Tjoch, hè? Dank je Tjoch. wel. Ik zal even verder. Ja, Douwe Visser heeft een vleugeltje, je dat leuk. Ja. Mooi Berenburg, die kan je net del zetten, het moet hij niet een keer naar binnen. Ja, daar heeft er geen moeite van. Lekker? Een goed Berenburgje. Hij smaakt het goed. Hij komt binnen. De strijd zie echt van, ja, waar komen er nog meer op het podium te staan? Er weer nog 4 scootjes. Ljouwert, Jereveen, Snits en de Lemmer. En waar zitten dan voorin? Krijg die scootjes. Ja, precies. Dat was het mooie. Die konden nog strijden voor plek 2 en 3. En ze zaten met z'n 4 voorin. Dus ja, we wisten eigenlijk gelijk wel, dit wordt een hele mooie wedstrijd. En dat wie het hek? Ja, het was een hartstikke mooie wedstrijd. En eigenlijk was het vanaf het begin dat, ja, we kunnen het over de start hebben, maar eigenlijk rond de eerste ton zat Lemmer voorop. Sneek 2, Leeuwarden 3 en Heerenveen 4. Waardoor er 2 schepen tussen zaten. Dus Lemmer was virtueel 2 en Heerenveen 3. En het bleef rondenlang bleef dat zo. En uiteindelijk, toen door een aanval van Leeuwarden. Ja, maar na een uren hier ik het gevoel van, nou had het mooi west, hè, want nou ben we 4 nog van de rest. Ja. Nou zetten we de onval in. Ja, nou Willem die is nogal van het aanvallen. Dat vind Willem ik mooi. Zwaga van Ljouwert. Ja, Willem Zwaga. En dat vind ik ook mooi. En dat deed hij ook in het kruiswerk onder te Herne. Hij ging een paar keer overstag. Sneek en Lemmer gingen met hem mee. En Sneek en Lemmer die hadden al een bakboord stuurboord. Waarin Sneek Lemmer niet meedraaide en hem klem zette. Het liet hem een beetje gaan. Toen kwam een bakboord stuur met Lemmer en Leeuwarden. Waarover het protest ook is. En het verbaasde eigenlijk dat Lemmer daar niet achterlangs ging. Want Lemmer lag over stuurboord, die moest wijken. Als hij er achterlangs was gegaan, met goede gang, dan hoop je in ieder geval de volgende keer dat je elkaar ontmoet, ligt Lemmer over bakboord. En dan heb je nog een kans,
als jij die overstag beter doet dan Leeuwarden, dat je meer terugpakt. Ja, en nu zet hij hem terug, hè. Nou heet de vlagen. Nou helemaal. Ja, precies. Dus, en je draait hem. Ik heb de situatie niet goed gezien, maar ze draaien hem voor de kop volgens mij. Waardoor die situatie die komt. En dan zet Leeuwarden dat protest. Ja, nou ja, en dat is echt zijn goed jocht. Het goed jocht van Willem Zwager. Zwager zei het zelf van, ik lok hem in de val en hij traapt het erin. Ja, nou ja, zo is het. En ik vind ook goed dat hij doorzet, want je bent heel lang aan het trainen. En dat doe je niet om op de laatste dag je podiumplekje weg te geven. Nee, want het gaat echt om podium. Ja. Een derde plak of een vierde plak. En we weten vorig jaar, Ljouwert op 1/10 missen ze het derde plak. Waren ze uiteindelijk vierde. Ja, dat wil hij net nog een keer. Ja, precies. En dit is ook het gekke is ook dat de enige manier voor Leeuwarden om nog van Lemmer te winnen, is als hij eruit gaat. Want ze zaten te ver voorin. Op punten konden ze hem niet meer pakken. Dus ja, ik snap helemaal dat hij doorzet. En dan is het nou tijd voor de uitreiking van het zilveren scootje. De oerhandiging van het zilveren scootje, dat is dus een feit. Alleen nog de nummer 1, Jeroen. Nummer 2 en 3. Nou ja, Heerenveen weten we wel. Maar ja, de Lemmer, dat weten we dus nou nog net. Of de Lemmer of Ljouwert. Ja, dat wordt nog een protest. En als de jury dat doet zoals ze met meerdere protesten gedaan hebben, dan tillen ze het over het weekend heen. Dan kunnen we nog even wachten. Dan wordt het dus nog even. Maar één ding is zeker van, Grauw is kampioen. Douwe Visser van Grauw voor de 8e keer kampioen. Echt Lokweeske proficiat. Dankjewel Jeroen voor die kundige analyse. En ik zou zeggen, graag ont de volgende keer. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranje Woud, Rabobank en Haima Hielkema.